Geen drukte, hè? Nou, dat is natuurlijk al, dat past wel bij ons vak, zeg maar. Want mensen die een feestje houden, die zijn vaak wel gestrest. Nou, en bij ons, het stress komt niet in het woordenboek voor. En nou, geen drukte, dus de meesten komen bij ons en ze kunnen gewoon lekker op de bank hingen en ze hoeven niks te doen, ze hoeven alleen maar ja of nee te zeggen en verder regelen wij alles. Wij zijn altijd ontwerpen op grote festivals zoals de Zwarte Cross en Lowlands. Daar bouwden we dan de festivals op. En we moesten wel altijd maar een hele hoop mensen samenwerken, maar dat was net echt denderend, zeg maar. Toen je altijd gezeur en de sfeer was net leuk. Dus toen zeiden we moeten eens even een keer van die Friese nuchtere jongens meenemen, die echt trouw willen pakken en net zeuren. Dus toen ben we zo begonnen. Hebben een zomer lang een aantal jongens meegenomen. En collega's die vonden dat ik geweldig, hè? Net Friese collega's, die zeiden, oh, dit is machtig jong, die willen werken en die zeuren net. Nou, vooral evenementen hè, en feestjes, dus als iemand trouwt, komen ze bij ons en zeggen, nou Erik, wij jou een bruiloft, wil je me dit maar helpen? Nou, dan zeggen wij, best genoeg, wij regelen het. En dan ja, doen we alles van A tot Z eigenlijk, hè? Van vergunning aanvraag tot alles weer opruimen, dat het weer hetzelfde wie goed begon. We hebben bijvoorbeeld zelf een aantal tenten in het beheer, die zus hier op de achtergrond. De mooie stretchtenten van Grut naar Leeds. Dat klaaien we helemaal aan, mooie lampjes, lacht en geluid. Komen een simmer weer bijvoorbeeld een bruiloft bij iemand in de tuin, wat we helemaal mooi helpen om te regelen. Goedemiddag, geen drukte, maar Erik, dan zeg je, oh machtig, die moet ik hebben. Dan heeft het al een klik, zeg maar, dat mensen denken, zo, dat is leuk. Het kan mooi in het Fries, hè, want dat is altijd wel makkelijk, Fries en onderkoren, dat praat ik wat makkelijker. Dus ja, dat werkt het wel goed. En vanuit onze liefde uit de evenementen, maar alles bouwen op festivals, zijn we van nou, we willen hier in Balk en omstreken en wat meer. Nou, wat meer reuring hebben, wat meer evenementen. Ze hebben dan door een oktoberfeest hier in Balk organiseren we. De coronaperiode, nou, wij begin dit hier hebben we besloten van nou, we beginnen. We hebben spullen gekocht, website maken. En gas erop dachten we. Nou, dat voelde een beetje chin. Maar op zich staan we er positief in. We hebben een aantal feestjes gehad dit jaar. Een goede naam opgebouwd bij die feesten. En ja, meestal wie dus al te vinden. Dus ja, ik sta er alleen maar positief in dat dit een mooie start van ons bedrijf is. Hè. Langzaam beginnen en over een paar jaar dan hebben we een hele grote lood vol mooie evenementenspul. We zeuren net, hè? We dogen gewoon en als het net linksom en dan doen we het wel rechtsom, maar het komt goed.